Ik sta hier naast Erwin Rintjema, dat zeg je goed. Hè? Dat zeg je goed. Je bent verantwoordelijk voor de technische productie. Dat zegt mij nog niet zo heel veel, maar wat houdt dat dan precies in? In de basis wat wij doen is het vertalen van het creatieve idee. Dus wat Guus samen met de decorontwerper heeft bedacht naar de techniek. Dus een podium, decor, licht, geluid, video, hekken, machinerie, stroom, alles wat erbij komt kijken. Hoeveel tijd heb je nodig om dit allemaal op te bouwen? Is dat een weekje, zijn dat maanden? Vaak is het zo dat de eerste ideeën een beetje concreet worden zo in november, december het jaar ervoor. Dus dan zit je echt ruim een half jaar voor de opbouw. En dan gaan we echt puzzelen, dan gaan we creatief puzzelen, technisch puzzelen, financieel puzzelen. En dat is nog een heel klein kernteampje eigenlijk. En hoe dichterbij we komen, hoe groter dat wordt. En dan komen de leveranciers bij. Dus ja, uiteindelijk toch een goed half jaar wel. Guus die denkt ook echt zelf mee aan dit hele... Dus zoals het podiumontwerp, daar heeft hij ook echt iets in de melk te brokken. Ja, absoluut. Nee, Guus is ontzettend betrokken. Bij elk detail van dit evenement zit de stempel van Guus zelf zit er echt bovenop. Dus het begint en eindigt eigenlijk altijd bij hem. Hij heeft een idee in zijn hoofd vaak van ik wil deze kant op. Ik wil gekker of ik wil strakker of ik wil moderner of ik wil juist met een knipoog. En dan geeft hij een briefing aan een decorontwerper en die gaat daarmee aan de slag. En uiteindelijk is dat een soort sparren tussen hun en dan komt daar een plaatje uit en dat komt dan bij ons terecht. En dan zuchten wij een paar keer heel diep en dan denken hoe gaan we dit nu weer doen? En dan gaan wij weer met hun aan de slag van hoe kunnen we dat dan vertalen naar werkelijkheid. Ik zie hier volgens mij weer een heel mooi idee van Guus zelf. Hij kan hier het hele stadion omlopen? Ja, nou, dat doet hij alweer een paar jaar ondertussen. Guus is van de kilometers maken. Hij wil echt naar zijn publiek toe. En in een theater ben je natuurlijk al heel dicht bij je publiek. Maar in zo'n stadion, ja, dan moet je de paden op de lanen in. En we zijn een aantal jaren geleden begonnen met dat Guus een stukje van het podium af kon. En dat beviel hem eigenlijk zo goed dat we op een gegeven moment een manier hebben gevonden om over de barren heen, die je daar ziet staan, een soort lange catwalks te maken, dat die echt helemaal naar de achterkant toe kon. En tja, 2 jaar geleden zei hij, ja, als ik helemaal naar achteren kan, waarom kan ik daar niet helemaal rond? Hoeveel mensen heb jij op zo'n dag aan het werk hier? Ja, op een showdag denk ik dat we in totaal hier met 200-300 mensen rondlopen. Maar ja, dat is echt in de volledige breedte. Hè. Dus dat zijn artiesten, muzikanten, technici, dat soort dingen. Maar op het hoogtepunt van de opbouw zijn we hier ook met bijna 200 mensen bezig. We zijn toch Nederlanders, we houden van getallen. Hoeveel meters kabel liggen hier bijvoorbeeld in het stadion? Nou, gelukkig kan ik je dat niet vertellen, want dat is zo ongelooflijk veel. Daar zou ik heel veel stagiaires voor nodig hebben om dat bij te gaan houden. Maar het is echt tientallen kilometers. Om je een heel klein ideetje te geven. We hebben rondom het decor en rondom de catwalks die we hebben zit heel veel verlichting, heel veel prikkabel. Dus echt van die grote kerstverlichting, zeg maar. Alleen daarvan hebben we al 3,5-4 kilometer liggen. Nou, dan heb je het nog niet over de stroomkabels, over de technische kabels, licht, geluid en dat soort dingen allemaal. Dus ja, tientallen kilometers sowieso. Heb je wel eens een idee van Guus gehad dat je dacht, ja maar Guus, dit kan niet. Dit is te megalomaan, dit gaan we gewoon niet doen. Ja, ik heb al best wel vaak dat soort ideeën helemaal aan het begin dat je denkt, ik weet het niet hoe we dit gaan doen. Ook nu weer. We hebben een decor dat gewoon 10 meter boven het dak van het stadion uitsteekt. Ja, zo hoog zijn we nog nooit eerder geweest. Maar redden we dat wel met de machinerie is dan je eerste gedachte. Komen we er dan nog wel bij als er iets is? En ja, dan ga ik toch eerst maar even een hoekje zelf een beetje na zitten denken voordat ik ja of nee zeg. Nou, meestal komen we er dan wel weer uit.